Warner, we staan hier bij dezelfde rust, bij de Moenen in Dokkum, op het balwerk. Ja, een speciaal dagjoerd. Ja, want wie wacht je op een boer? Wie wacht je op boer Drost van Blijen? Die komt hier aanstaan bij Hinder en Wijn. En dan zal er een partij haver opheljen. Jouwer, die hebben we van de week, had Marijn die plet hier op een Moenen. Maar joerd is echt de dag dat, 1 april, dus het wie geen grap. De dag dat onze nieuwe moenenseizoen weer begint. En vanaf joerd binnen de moenen in Dokkum al gewoon de hoop die staat nog in restauratie tot de zomer. Maar de zeldenrust is alles sneeuwmetjes van 1 tot mei 4 weer openen voor het publiek. En dan hopen we draaien te kennen als er genoeg wien is. We hebben haverplet voor een boer uit Blaja. Die heeft hier alles eerder geweest. Zie je het punt van het pletten van die haver is hinderskraaien haver. En ik zei wel eens vaker van het gaat er van voren in en het komt er van achteren weer, dus helemaal. Alleen nog met hinders, en dat is mij verteld, het probleem met haar, als er volle korrel heeft haver, of jouwer in het Fries, die korrel die wil heel slecht verteren in de maag van het hinder. Nou, wat ze nog vroeger deden was die haver pletten. En dat wordt dan een soort havermout. Dus dan krijg je een wat zachtere volume. Nou, deze boer die wil het proberen en de vorige keer heeft dat hartstikke goed geslaagd. Nou, dan krijg je weer 1,5 ton. Ja, we hebben ons vaker een partijtje weet of beste voer. En dat willen we wel mjellen of pletten. Dus dan, dat is zelf het mooiste. Daar is die moon ik voor. Die is om te mjellen. En dat er dan mensen komen, dat is echt mooi. Maar wie er eigenlijk om te mjellen. De Stichting Monumentenbehoud Noord-Eerst-Friesland die had zo'n wienmoen in beheer. In de gemeente Noord-Eerst-Friesland binnen ongeveer 28. Ja, dus ben ik nog wat wienmotors. Verspreid over de hele gemeente. Die binnen van particuliere eigenaars, maar ook een groot part is van de Frieske Molen, Stichting de Frieske Molen. En ja, daar zitten al die vrijwilligers op die moeten draaien laten. Toevallig in Juster een vergadering van het Guild Frieske Moenders. En daar had ik dat er weer 36 leerlingen in opleiding binnen. Dus hartstikke mooi. En we hadden laatst een oproep gehad voor de Hantemermoenen. En daar ben ik 2 jonge mannen uit het dorp, maar ik wil zeggen, want die hadden net zulke grieze koppen als wij. En daar ben we hartstikke wiers mee dat er weer jonge mensen binnen die hier zich interesseren voor deze mooie hobby.